We zijn bijzonder vereerd dat aanwezig is op dit ja, toch wel historische moment, zoals wij dat zien. Wethouder de heer Robin van der Helm, van harte welkom namens het college dat u aanwezig bent. Dank u wel. En natuurlijk het boegbeeld van Galvanitas, de heer Paul Turing. De man die dit bedrijf na zijn vader groot gemaakt heeft, geijverd heeft voor het behoud van de bestaande monumentale hallen. En die combinatie maakt het zo mooi dat deze twee heren vandaag beginnen met de onthulling van het bord. Het bord wat de inleiding zal zijn na een bijzonder hele snelle, goede voorbereiding, met name ambtelijk en bestuurlijk, om de Galvanitas fabriek een nieuwe toekomst te geven. Heren. Het onthullen van het bord en het ontkurken van de flessen waren de inleidende schermutselingen voor het onthullen van het project genaamd Galvanitas Fabriek. Het Galvanitas Fabriek project moet een plek worden waar je kunt wonen, werken en recreëren. Een mooi plan, vol stadse fratsen die oostuit uit de grijze golf moeten gaan trekken. Want met dit project wordt er gericht geschoten op jongeren, oudere jongeren en starters die van een stadse omgeving houden. Zo moet er op de plek waar eens Galvanitas floreerde ook plaats zijn voor cultuur en vrije tijdsbesteding, ook wel leisure genoemd. Met dit project wordt ook het weinige industriële erfgoed wat Oosthout nog heeft bewaard voor de toekomst. En het kan volgens de ontwikkelaars een nieuw markant punt van Oosthout gaan worden. Zoals bijvoorbeeld de Bromtol en het Sint-Katrinadal al is. We beginnen met een film gemaakt door het architectenbureau van Pascal Vosveld. Na de film gaan we een PowerPoint-presentatie geven waarin het architectonisch ontwerp, het stedenbouwkundig ontwerp, het leisure, de procedure, de planning met u zo worden doorgenomen. De totale stichtingskosten van het project worden geraamd op 44 miljoen euro, waarvan 30 miljoen bouwkosten en 6 miljoen ten behoeve van de leisure. De ontwikkelaars verwachten dat de opstart rond de zomer van 2020 plaats zal vinden. Hallen waarin de cultuur, de werkplaatsen en de vrije tijdsbesteding plaats kan gaan vinden, worden in twee fases gebouwd. Eén in 2022 en één in 2025. De hallen hebben als naam de metaalhal en de houthal meegekregen. De woningen komen in 5 woontorens en zullen verschillend in grootte worden. Voor starters, voor ouderen, voor allerlei soorten mensen. Differentiatie dus. De prijs kon men nog niet noemen, aangezien men wil wachten op de marktontwikkelingen. En wel moeten de woningen de kosten van alle grondaankoop gaan dekken. Voor de ontsluiting wordt er extra grond aangekocht van het naastgelegen politiebureau. Hierdoor wordt er ook extra parkeerruimte gecreëerd. Eind 2025 zou alles gerealiseerd moeten zijn. Als laatste verklappen we nog wel de natte droom van wethouder Marcel Willemsen. Een watertaxi van Oosterhout naar Tilburg. Wie weet...